Ja, zeker. KITLV staat voor Koninklijk Instituut voor Taal, Land en Volkenkunde. En het is eigenlijk een oud onderzoeksinstituut in Nederland wat in midden 19e eeuw is opgericht om de voormalige Nederlandse koloniën te bestuderen. Dus Indonesië, Suriname en de voormalige Nederlandse Antillen. Dit brengt u neem ik aan naar Bonaire. Kunt u vertellen wat er hier is onderzocht? Ja, we hebben vorig jaar herfst, dus tussen september en november, hebben we een groot opinieonderzoek gehouden. Niet alleen op Bonaire, maar op alle 6 de Nederlandse Caribische eilanden eigenlijk. En het opinieonderzoek ging over politiek op de eilanden, lokale politiek. Maar ook over de nieuwe status die de meeste eilanden sinds 2010 hebben. En over de relaties met Nederland binnen het Koninkrijk. Het onderzoek is uitgevoerd door lokale mensen. We hebben op de Benedenwindse eilanden samengewerkt met studenten. Op Curaçao en Bonaire met studenten van de UOC. En op Aruba met studenten van de Universiteit van Aruba. En op de Bovenwindse eilanden met professionele interviewers van CBS. Dus, ja. En de interviews zijn eigenlijk bij mensen thuis gehouden. Dus we hebben een willekeurige steekproef van adressen getrokken. En vervolgens zijn de interviewers bij mensen thuis langs geweest om vragen af te nemen met een papieren vragenlijst. Er is in 1998 een groot onderzoek geweest. Dat was de laatste keer. Dus dat is 18 jaar geleden inmiddels. En er is in de tussentijd natuurlijk heel veel gebeurd. Vooral de wijzigingen van 2010. Toch zien we dat eigenlijk in vergelijking met 1998 het beeld voor een groot gedeelte hetzelfde is gebleven. De steun voor onafhankelijkheid is iets gegroeid, vooral op Curaçao. Maar een groot verschil is dat we echt een daling zien in het respect dat vanuit Nederland gevoeld wordt. En in hoe negatief mensen oordelen over Nederlandse dominantie op de eilanden. En zeker voor de BES-eilanden, dus Caribisch Nederland, kan je zeggen dat het eigenlijk heel opvallend is dat Nederland sinds 2010 heel veel geïnvesteerd heeft in de eilanden. Maar dat je tegelijkertijd ziet dat de ontevredenheid zo stijgt. Ik bedoel, dat geeft duidelijk aan dat er iets niet goed gaat.